Ja, de entree van het Limburgs Museum is verbouwd. Dat zal u niet ontgaan zijn. Maar volgens mij is dit toch echt een ander gebouw. En dat klopt, want daar staat het De Vondst, Provinciaal Depot voor Archeologie, in Heerlen. En we zijn hier met een goede reden, met een fascinerend verhaal dat eigenlijk al in 1892 begon. Of eigenlijk al in de Romeinse tijd. Want toen werd er hier in de streek, in Voerendaal, een villa gebouwd. Een groot agrarisch bedrijf. En in 1892 werd dat herontdekt door archeologen. Er is vervolgens meer dan 100 jaar gegraven op verschillende momenten. Er zijn 45.000 objecten gevonden die in principe het verhaal vertellen van die Romeinse villa. Maar dat verhaal is toch nooit verteld. Die objecten hebben in dozen liggen wachten op scherpe ogen van specialisten en wetenschappers. En die hebben er nu naar gekeken onder leiding van het Limburgs Museum. En de resultaten van het onderzoek, het loopt nog, maar wat we tot nu toe weten, dat wordt gepresenteerd vanaf morgen gratis hier in De Vondst. En wij mogen alvast kijken, aan de overkant. Goed kijken, man. Super leuk. En dan zien we wel meteen een bekend gezicht in Heerlen, want daar staat de directeur van het Limburgs Museum, Bert Mennings. Welkom. Welkom bij het Limburgs Museum op locatie. Oh, het is ook een beetje Limburgs Museum nu? Zeker, het Limburgs Museum is er voor alle Limburgers in het museum. Iedereen van harte welkom in Venlo. Maar we brengen ook heel graag tentoonstellingen op locatie door heel Limburg. Ja, dus je kunt hier het Limburgs Museum bezoeken in De Vondst, maar je bezoekt eigenlijk De Vondst. En je ziet de resultaten van een onderzoek dat geleid wordt door het Limburgs Museum. Naar die villa van Voerendaal, die we daar prachtig achter je af. Het is geen foto, hè? Het is een reconstructie. Reconstructie is het. Wat betekent dat, een onderzoek leiden? Er zijn natuurlijk fantastische vondsten gedaan een jaar geleden over Villa Voerendaal. Maar die zaten in dozen in depot. En dankzij een samenwerking met het Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed en de provincie Limburg hebben we die schatten, die eigenlijk verborgen waren nog in die dozen, kunnen ontsluiten. En daar is een heel team mee bezig afgelopen jaren. En wat wij heel erg belangrijk vinden om vooral de nieuwe verhalen die daaruit naar voren komen met het publiek te delen. En dat doen we volgend jaar met een grote tentoonstelling in het Limburgs Museum in Venlo. Maar de tussentijdse resultaten presenteren hier al in het Provinciaal Depot van De Vondst in Heerlen. Ja, en dat is niet de eerste keer. Hè. Er zijn al eerder presentaties geweest, ook over het museum, over die Voerendaal. Je zou ook kunnen wachten, laat die specialisten hun werk doen en dan komt er over 5 jaar een wetenschappelijke publicatie. Ja. En dan wordt het verhaal aan de archeologen zelf ook verteld. Zeker, dat gaan we ook doen. Maar tussentijds zijn er al hele interessante dingen die naar boven komen. En waar specialisten straks ook wat meer over zullen vertellen. Maar dat willen we tussentijds al delen met het publiek. En dat doen we op verschillende manieren met deze tentoonstelling. Maar ook tijdens de Nationale Archeologiedagen. Die beginnen dit weekend, hè? Dit weekend. Ja. Dus zaterdag kun je hier in De Vondst in Heerlen in gesprek met een archeoloog. Maar ook zondag in het Limburgs Museum in Venlo. En daarnaast kunnen scholen een archeoloog boeken voor een les in de klas deze zomer. Een van de archeologen die betrokken is bij het onderzoek naar de resultaten van Villa Voerendaal. Om daar ook de resultaten met de kinderen te delen. En zag ik nou iets van een bordspel? Ja, klopt. Ja. Dat is getiteld De Dame van Voerendaal. En die kan al besteld worden via onze website. Die verschijnt in september en die is bedoeld voor schoolklassen, maar ook voor gezinnen om 's avonds thuis het mysterie van de Dame van Voerendaal op te lossen. Ja, het Limburgs Museum is prachtig geworden, hè, na de verbouwing. Zeker. Maar hier is het ook mooi, hè? Het is overal mooi. Ja, nou, niet overal, maar hier wel. Hier wel. Ja. Ik ben wel benieuwd wat die objecten die daar dat zijn 45.000 objecten, die bevinden zich ook waarschijnlijk voor een deel hier in De Vondst. Klopt. Dus ik wil wel wat van die objecten zien, die dus vast hier ergens gevonden zijn. En volgens mij liggen die daar in die vitrines. En hier zijn inderdaad die vitrines. En Diederik Habermehl, een van de 2 archeologen die het onderzoek naar de vondsten leidt. 45.000 objecten, die passen niet in, wat zou het zijn? 10 vitrinekasten. Nee, die passen zeker niet allemaal in die vitrinekasten. We hebben hier de mooiste, de interessantste vondsten neergelegd, die de interessantste verhalen kunnen vertellen. En de rest van die vondsten die is hier veilig opgeborgen in De Vondst in Heerlen. Nou, probeer eens. Doe eens zo'n verhaal bij een van die objecten. Ja, een van de vondsten die ik zou uitkiezen, wat ik zelf een mooi verhaal vind, is dit merkwaardige object hier. Het is een ijzeren vleeshaak en het vertelt ons iets over de mensen die eigenlijk al in Voerendaal woonden lang voordat de villa werd gebouwd. Al wel 2 eeuwen daarvoor. Dus voor de Romeinse tijd, voordat de Romeinen in Nederland waren. Zeker, er waren helemaal geen Romeinen. Maar toen woonde er toch al een belangrijke familie op het trein daar in Voerendaal. En die woonde op een trein wat ombakend was door een soort hele diepe gracht en een aarden wal. Ja, dat was echt een belangrijke familie met status. En die gebruikte dit soort vleeshaken
om grote stukken vlees te bereiden. En dit gebruik je duidelijk niet om je biefstukje mee te eten. Te barbecuen. Nee. Maar dat het een belangrijke familie was, dat weten we niet uit geschriften, want die hebben we niet uit die tijd. Maar dat leid je af uit zo'n onder andere uit dit soort vondsten. Hè? Het zijn hele bijzondere vondsten, worden echt niet vaak gedaan. Maar ook op de manier waarop ze woonden. Op zo'n omgrachtterrein met zo'n aardewal. Dat is niet, de gewone normale man die woonde niet op die manier. Een stamleider, zoiets. Nou ja, bijvoorbeeld een lokale leider. Bijvoorbeeld iemand die wel tot de bovenlaag van de bevolking behoorde. Ja. En die gaf feesten waarbij ook grootschalig vlees werd gegeten. Dus misschien wel een soort barbecue, om maar zo te zeggen. En op dat soort feesten konden ze laten zien hoe rijk ze waren. Hoe belangrijk, hoe vrijgevig. En konden allerlei sociale banden worden gelegd en gesmeed. Dus dat was heel belangrijk. En is dat, ik hoorde dus een groot team van specialisten aan het werk om al die 45.000 objecten te bekijken. Ja. Heb je dan ook een vleeshaak uit de ijzertijd specialist? Nou, zo gespecialiseerd is het ook weer niet. Maar toch zijn er 13 mensen bij betrokken die allemaal een eigen specialisme hebben. Dus iemand die naar metalen vondsten kijkt, ijzer, brons. Maar ook iemand die naar amforen kijkt, waar bijvoorbeeld wijn in heeft gezeten. Grote potten. Ja, hele grote potten waar wijn in zat of olijfolie. Iemand die zich specialiseert in potten en schalen uit de vroege middeleeuwen, dus na de Romeinse tijd. Of iemand die zich bezighoudt met dakpannen. Dus het kan heel specialistisch zijn. En die mensen weten heel veel over één specifieke categorie vondsten. Ja, want wat jij nu zegt is niet alleen in de Romeinse tijd woonden daar mensen. Dat is natuurlijk meteen wat je in je hoofd hebt bij een Romeinse villa. Ja, maar daar hebben 1000 jaar lang daar op die plek mensen iets gedaan. Ja, en dat maakt Voerendaal zo speciaal. Want die prachtige plaat die je net zagen, daar staat die villa op. En dat is een prachtig ding en echt een eye-catcher. Enorm. Alleen, er woonden al 600 voor Christus, dus al 700 jaar voordat die villa werd gebouwd, woonden er al mensen in Voerendaal. En het ging wel verder tot 700 na Christus. Dus je kan je voorstellen, het is een enorme periode waarin mensen op verschillende manieren op dat terrein woonden. En nu proberen we dat allemaal in beeld te krijgen. Dus daar zijn heel veel vondsten bij betrokken, heel veel verschillende vondsten, maar ook heel veel vondsten uit verschillende perioden. Ja. Dus dan kan je je wel voorstellen dat er zoveel specialisten betrokken zijn bij dit onderzoek. Hier krijgen we een snapshot van waar het onderzoek nu staat. Het resultaat moeten we nog even op wachten, hè? Ja. Die specialisten die leveren eigenlijk een soort puzzelstukjes. En die puzzel moet dan vervolgens gelegd worden. De archeologen die betrokken zijn bij het onderzoek, waaronder ik, die zullen uiteindelijk die puzzel gaan leggen. En dan volgend jaar, en dan komt er een grote, dikke wetenschappelijke publicatie waarin al die resultaten worden samengevat. En dan kan Voerendaal echt een rol gaan spelen in de wetenschap die het verdient. Maar het is natuurlijk ook een verhaal wat heel belangrijk is voor Limburgers en iedereen daarbuiten. Waarom? Het is een onderdeel van de geschiedenis. Ik bedoel, zeker de Romeinse tijd ook. Ja, ligt aan de kern van de beschaving die we nu ook kennen. Ik bedoel, dat is een hele belangrijke formatieve periode. Dus dat is een verhaal wat iedereen zou moeten kennen. Of als je wil, kan je daar kennis van nemen. Het is een interessante geschiedenis van je eigen regio. Ja. En daarom vertellen we dit verhaal. En dat zullen we ook doen in een tentoonstelling, net al werd genoemd. Maar waarschijnlijk ook in een publieksboek. Waarin het verhaal op een aantrekkelijke... Een toegankelijk boek. Ja, aantrekkelijk. Niet alleen het wetenschappelijke verhaal, wat in het Engels zal worden geschreven. Maar ook gewoon een publieksboek waar op een aantrekkelijke manier het verhaal van Voerendaal compleet wordt verteld met mooie figuren en op een aantrekkelijke manier. Nou, zoek jij nog een object uit waar je zo meteen wat over kunt vertellen? Ga ik even op zoek naar waar de rest van de objecten zijn, want die zijn wel hier ergens in het gebouw. Of staan die allemaal bij jou thuis? Nee, die waren allemaal bij de specialisten. Die hebben het allemaal bekeken. Onderhand is dat allemaal weer terug, allemaal netjes en veilig opgeborgen hier in de vondst, in het depot. Ja, volgens mij is Madelon daar en die gaat daarover. Kom even kijken. Ja, daar staat Madelon de Meijer, coördinator van de vondst. Hallo. Het ruikt nog heerlijk nieuw. Komt natuurlijk ook omdat er lang geen publiek is geweest. Dat gaat nu veranderen, dat moet een opluchting zijn. Zeker, we zijn heel blij om hier weer het publiek te mogen ontvangen en hen kennis te mogen laten maken met de wondere verhalen van archeologie. Want dat is wat er hier gebeurt, hè? Je leert hoe het werkt. Klopt, we zijn een centrum, een kenniscentrum waarin we krachten bundelen tussen het depot en onder andere een restauratieatelier. En we vertellen hier hoe archeologie eigenlijk in elkaar zit. Dus echt van het opgraving tot het moment dat het in de vitrine landt. Ja, maar jullie zijn meer dan dat, want behalve dat jullie dat verhaal vertellen, bewaren jullie ook al die vondsten. Precies, we hebben hier het depot voor bodemvondsten, het provinciaal depot. En je moet je een beetje voorstellen, als je nu deze ruimte inkijkt, 2 verdiepingen van deze ruimte hierboven hebben we volgestouwd met vondsten. En wat is dat dan? Hoe staat dat daar allemaal opgestapeld of ligt dat in... Nee, dat is heel mooi allemaal gearchiveerd in stellingkasten die je zo mooi mag opendraaien als je een rondleiding in het depot volgt. En daar ligt in dozen en soms ook uitgestald de vondsten van het depot. Enig idee hoeveel hier ligt?
Dat is een hele... Nou, het zijn er zeker duizenden. En ook heel veel opgestapeld in dozen. Maar onze depotbeheerder weet precies waar alles ligt. Dus als die ziek is, gaat het mis. Ja, en dan hebben we een probleem. Nou, zullen de mensen zeggen van ja, dan heb je die 1000 objecten hier en dan leg je ze daar in een kast neer. Laat die dan zien aan de mensen. Ja, dat is een beetje het dilemma met archeologie. Je wilt de vondsten zo goed mogelijk bewaren. Dat ze ook voor de toekomst beschikbaar blijven, voor onderzoek, maar ook voor het vertellen van de verhalen. Dus ze liggen hier en zijn beschikbaar voor onderzoekers. En af en toe komen ze in een vitrine. Ja, nou hebben wij gehoord dat die vondsten die nu onderzocht worden voor Villa Voerendaal, dat die eigenlijk ook al jaren in dozen liggen. Is dat gebruikelijk? Dat we wel iets vinden, maar eigenlijk niet gaan onderzoeken wat het is? Ja, dat is vooral met oude opgravingen gebruikelijk. Voor de archeologie is een wetenschap die nog in ontwikkeling is. We gebruiken nieuwe technieken, we vinden ook steeds nieuwe dingen. Dus er liggen hier nog verborgen schatten in het depot die klaar liggen om ontdekt te worden. Wauw, dat lijkt me heerlijk. Ja. Nu, bevallen met de neus in de boter, want niet alleen begint morgen die tentoonstelling hier, gratis te bezoeken. Zeker. Gratis te bezoeken over Villa Voerendaal. Maar het zijn ook de archeologiedagen. Precies, dat is een mooi publieksmoment waarin we extra uitpakken voor het publiek. Dus je kunt hier inderdaad de tentoonstelling komen bezoeken. Maar je kunt hier morgen ook met de specialisten van het onderzoek komen praten. Je kunt hen alle vragen stellen die je maar wilt. Zondag in het Limburgs Museum. En verder, ja, vooral voor de kinderen hebben we hele leuke workshops, zoals een echte opgraving. En vervolgens ook de vondsten gaan onderzoeken. Ja, dan mogen ze het ook echt aanraken. Mogen ze echt aanraken, Dat is verantwoord, dat kan. Ja, dat is zeker verantwoord. En dat is ook wat we heel graag willen uitstralen. Archeologie is niet alleen maar met het stoffige kwastje in het veld. Het is ook echt met die vondsten zelf mogen ervaren wat dat is en hoe dat gaat. Nou, vanaf morgen die tentoonstelling, morgen die specialisten. En, had ik het al gezegd, het is gratis hè? Het is gratis. Helemaal gratis. Ik wil nog wat meer van die vondsten zien, dus ik ga weer even terug naar Diederik. Die staat bij die vitrines, want ik mag vast niet naar boven nu hè? Misschien dat we voor jou het depot even openstellen. Straks. Dankjewel. Ja, Diederik, alle mooie verhalen over vleeshaken uit de ijzertijd en spijt. Dit is eigenlijk het werkgebied van de archeologen. Dit is wat de microfoon is voor mensen die vragen stellen. Dat zijn scherven van archeologen. Daar heb je er tienduizenden van gevonden. Zeker, echt vele scherven. Ja, het is nou eenmaal de vondstcategorie die het meest wordt aangetroffen op eigenlijk alle opgravingen. Hoe komt dat? Ja, dat komt enerzijds omdat aardewerk gewoon het gebruiksmateriaal is van alle dag. Mensen gebruiken het constant. En anderzijds, het blijft goed bewaard. En mensen gooien het weg. Ander spul vergaat. Ja, botten, hout, leer, het vergaat allemaal in de grond. Er blijft niks van over. Ja. Maar aardewerk, blijft heel goed bewaard. Dus daar hebben we veel van. Nou ziet het er voor de leek allemaal hetzelfde uit. Het zijn scherven, hier en daar een krasje. Het is af en toe eens versierd. Wat kan een specialist hiermee? Ja, een specialist die weet heel erg goed hoe aardewerk zich door de tijd heen heeft veranderd. Die heeft zich daar helemaal in verdiept. Bijvoorbeeld heb je een Romeins aardewerkspecialist die weet heel veel over aardewerk tussen het jaar 1 en het jaar 200 na Christus. En die weet precies hoe dat zich heeft ontwikkeld qua kleur en vorm, qua versiering die je op scherven soms ziet. Dus die kan dan heel goed zeggen van hoe oud is het. Maar die kan ook zeggen waar heeft het voor gediend. Is het bedoeld om iets te koken of om uit te drinken of iets op te dienen? Is het gebruikt om bijvoorbeeld wijn in te vervoeren of olijfolie. Dus die kan daar heel veel over zeggen. En daarmee zegt het ook iets over andere dingen die gevonden zijn in de buurt van die scherven, die je misschien niet zo makkelijk kunt dateren. Ja, inderdaad. Ja. Dus als je bijvoorbeeld een grote kuil hebt waar aardewerk in zit, maar ook allerlei andere objecten en stukken steen en dergelijke, dan kan dat aardewerk ervoor zorgen dat je toch kan zeggen hoe oud die kuil is, wanneer die kuil is gegraven. Of soms, als je bijvoorbeeld de resten hebt van een gebouw, het aardewerk wat dan in dat gebouw ligt of bij dat gebouw ligt, het kan iets vertellen over hoe oud dat gebouw is, wanneer er mensen in hebben gewoond. Dus het aardewerk vertelt echt een verhaal. Nou er zijn twee, wij noemen dat dan aardewerkpotjes bij, die niet in scherf vormen. Waarom zijn die bewaard gebleven? Die complete dingen. Nou, van één weet ik in ieder geval dat het in een graf heeft gestaan. Dus dat is aan een dood persoon meegegeven. Dat gebeurde vroeger, dat doen we eigenlijk niet meer. Maar vroeger zetten ze, dit komt dan uit de vroege middeleeuwen, dus dat is net na de Romeinse tijd. Ja. En toen gaven ze nog bijgiften mee, dus gaven ze aan de doden mee voor in het hiernamaals, is dan het idee. En die werden in het graf geplaatst en die vinden we dan compleet terug. En dat is vaak de enige plek waar we complete potten terugvinden. Nou krijgen die specialisten waar je het over had, die krijgen die scherven denk ik dan in een soort van doos
op hun bureau te staan. Die gaan daar naar kijken. Dat zijn die puzzelstukjes waar je het net over had. Ja, Dat is één grote puzzel. letterlijk puzzelstukjes soms, inderdaad. Die krijgen, en de aardewerkspecialist die krijgt ook tientallen dozen soms wel. Dat is een enorme hoeveelheid aardewerk. En die gaat dan per stuk bekijken van wat kan ik zeggen over deze scherf of deze scherven. Hoe is de samenstelling van de klei, de kleur, de decoratie. En op basis daarvan kan die iets zeggen over de ouderdom ervan, de functie, maar ook soms waar het vandaan komt. Natuurlijk ook heel interessant. Hè? Zo hebben we bijvoorbeeld amforen uit Italië of uit Zuid-Spanje. We hebben luxe aardewerk uit Zuid-Frankrijk. We hebben nog een wijnamfoor uit Sicilië. Dus dat komt eigenlijk over... En dus blijkbaar waren er handelsrelaties met die plekken vanuit dus Voerendaal. dat is nog iets wat aardewerk ook kan vertellen natuurlijk. Van hoe is die villa in een soort economisch netwerk betrokken? Ja, en zo worden het dus verhalen die zich uitstrekken ver buiten Limburg. En dat is heel interessant. Ja, je hebt nog meer vondsten die ook echt iets vertellen over de mensen die er gewoond hebben. Ja. Dat ga je zo meteen vertellen. Ja. Is dat goed? Ga ik nog even kijken wie die meneer is die daar staat, bij die letters. Ja, hier staat het nog eens. Hè. Van vondst tot verrassend verhaal. De ondertitel van de tentoonstelling hier over Villa Voerendaal. Maar het zou ook een soort van slogan van de archeologie kunnen zijn. En misschien wel van de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed. Zeker. Want dat willen we toch verhalen vertellen. Uiteindelijk willen we de verhalen achter al het prachtige materiaal kunnen vertellen aan de Nederlandse bevolking. Want het vertelt iets over waar we vandaan komen, wat onze geschiedenis is en ook hoe ons land en onze samenleving gevormd is. Die we zijn, eigenlijk. Ja, uiteindelijk wel. Nou, dat het Rijk zich hiermee bemoeit met dit verhaal, met die 45.000 objecten die daar misschien wel een eeuw in die dozen hebben gelegen zonder dat er iemand naar keek. Dat geeft aan dat het Rijk dat ook jammer vindt, dat daar zo lang niet naar gekeken is. Zeker. Het is zo dat voordat het verdrag van Malta was afgesloten... In de jaren 90 was dat geloof ik? Ja, dat klopt. Toen werd er wel heel veel opgegraven, maar was er nog geen verplichting om het ook werkelijk uit te werken en te publiceren. Sindsdien doen we dat wel. En in het verleden is er heel veel opgegraven, gelukkig goed bewaard in depots zoals we hier in de vondst hebben. Maar daar zit nog heel veel te onderzoeken aan en daar zijn nog heel veel kennisvragen te beantwoorden op basis van dat materiaal. Dus er liggen nog Villa Voerendaals in depots in heel het land? Nou kijk, van deze schaal en dit onderzoek is wel dusdanig bijzonder dat het een van de 9 projecten is die het Rijk nu extra ondersteunt om daar een uitwerking van te doen. We hebben dat onder meer ook mogen doen bij het badhuis hier in Heerlen. Dus daar is vorig jaar een onderzoek over verschenen. Maar de projecten die we nu ondersteunen zijn wel echt bijzondere projecten. En daar hoort de Villa Voerendaal zeker bij. Wie kiest dan dat soort projecten die dan voorrang verdienen bij dat onderzoek? Bent u dat? Of zijn dat archeologen? Of is dat wetenschap? Of het publiek? Mogen we meestaan misschien? Nou, de archeologie is nog een vrij jonge wetenschap. Er is een kennisagenda voor de archeologie. Met de groep wetenschappers hebben we gekeken wat zijn de opgravingen waar we de meeste kenniswinst verwachten. En wat hier ook een belangrijke factor is dat er veel aandacht is voor publieksbereik. Daarmee de samenwerking met de provincie Limburg en het Limburgs Museum maakt dat de uitwerking van Villa Voerendaal bij deze geselecteerde projecten zodat niet alleen de wetenschappers daar wat aan hebben, maar dat je ondertussen ook al aan het publiek vertelt wat eigenlijk dat waardevolle verhaal is. Precies. Kijk, wat we hier de komende weken of de komende periode gaan zien, is dat je tussentijds al het verhaal meekrijgt en in stappen vertelt wat de geschiedenis ons leeft, van vondst tot verrassend verhaal. Wat spreekt u nou het meest aan in dat verrassende verhaal? Nou, eigenlijk de compleetheid van de villa. Waarmee je eigenlijk ook vrij veel leert over hoe was nou het agrarisch bestaan in de Romeinse tijd. En dat je ook ziet hier op het Lusplateau, waar al veel langer, al voor de Romeinse periode en tot ver daarna, een belangrijke graanschuur voor de bevolking geweest is. Ja. Dank u wel, u bent van ver gekomen, speciaal voor deze opening. Dan moet u morgen weer terugkomen, want het zijn de archeologiedagen. Ja, nou gelukkig zijn de Nationale Archeologiedagen in het hele land. Ook bij u in de buurt. Dus ook bij mij in de buurt ga ik kijken. Dank u wel. Ik verdiep mij nog 1 keer in de vondsten. Die mooie vondsten die hier liggen. Een selectie uit die 45.000. Goeie terugreis. Heel goed, dankjewel. Diederik, jij komt ook van ver. En jij bent morgen ook weer hier. Je moet nog een keer komen. Ja, en morgen zal ik hier zijn als specialist.
Ik heb me vooral ook bezig gehouden met aardewerk weer. Met handgevormd aardewerk uit de ijzertijd. En daar zal ik de mensen wat over vertellen als ze daarin geïnteresseerd zijn. Dus ik ben erbij. Ik had geloof ik al gezegd dat het gratis is, maar het is gratis. Ja, het is gratis. Iedereen moet komen. Leuk. Wel even aanmelden geloof ik van tevoren. Maar... we hadden hier nog, jij wilde nog iets vertellen over dat voorwerp dat eruit ziet als een hele grote spijker. Ja. En hoe dichter je erop komt, eigenlijk hoe mooier die wordt. Want het is echt een rijk versierd en een prachtig ding. En het is een stylus in het Latijn. En het betekent eigenlijk gewoon een Romeinse pen. En dan niet een pen zoals we nu hebben, die schrijft met inkt. Maar dit is eigenlijk een stylus wordt gebruikt om in was te schrijven. Dan werd er op een plankje, een houten plankje, werd een laagje was aangebracht. En met die stylus kras je dan eigenlijk de letters er gewoon in. En zo'n pen die heeft eigenlijk alles te maken met wat een villa is. Kan gebruikt zijn om brieven te schrijven. Enerzijds, de villaheer die had waarschijnlijk belangrijke functies in de stad. En die zal brieven geschreven hebben naar zijn politieke collega's. Wat was dan de stad? De stad zal waarschijnlijk Xanthe zijn geweest in dit geval. Dus, dat was een Romeinse stad en is nu nog een prachtig Romeins park. Deels opgebouwd, een prachtig museum. Zeker waard om een keer heen te gaan. En het ligt in de lijn met de verwachting dat die villaheer daar een rol heeft gespeeld in de politiek. En die pen die kan gebruikt zijn om brieven te schrijven, bijvoorbeeld naar zijn collega's. Maar het kan ook gebruikt zijn om brieven te schrijven voor zakelijke deals. Want laten we wel wezen, een villa was natuurlijk gewoon een groot agrarisch bedrijf. Dat was het eigenlijk. Het was in de kern een boerderij. Ja, het was eigenlijk gewoon in de kern een hele grote boerderij. Een landgoed van een heel belangrijk iemand die veel land in bezit had. Daar hoort natuurlijk ook administratie bij. Het vastleggen van welke gewassen er waren gezaaid, geoogst, wat er werd verkocht. Dus het is allemaal belangrijk om dat goed te administreren. Het betalen en het van werknemers, van pachters en dergelijke. Want weten we bijvoorbeeld wie daar gewoond heeft? Weten we de namen? Weten we de gezinssamenstelling? Hoeveel mensen werkten daar? Zo precies wordt het lastig. Ik bedoel, je hebt geen historische bronnen. Geen geschreven bronnen? Nee, geen geschreven bronnen. Dus echte namen weten we niet. We hebben wel op een aantal scherven die achter de villa zijn gevonden, hebben we een aantal namen zijn erin gekrast. Dus we weten een aantal namen. Maar wie dat dan precies waren, of dat dan misschien een van die villa-heren was, dat weten we helaas niet. Maar ja, deze pen die vertelt wel alles over wat een villa eigenlijk was. Een belangrijk agrarisch bedrijf, maar ook de plek waar een man van status woonde met politieke connecties. En dit brengt je meteen heel dichtbij. Die mensen, denk je ook dat die man dat zelf heeft vastgehouden? Dit is een heel luxe uitgevoerd object, een hele luxe pen. Dus het is zeker niet iets van de gewone man. Dus ja, je zou erbij kunnen bedenken, misschien is deze pen wel echt van de villa-heer geweest. Het zou zomaar kunnen. En dit is maar een van de 45.000 objecten. Die zijn niet allemaal hier te zien. Die worden wel allemaal bekeken door de specialisten die dit weekend wel hier zijn. Resultaat daarvan, nou ja, dat zal volgend jaar een keer komen. Hè, wat we precies daarvan allemaal geleerd hebben. Ja, uiteindelijk, al die puzzelstukjes die je hier ziet, die worden uiteindelijk allemaal gelegd en die worden samengevat in een groot wetenschappelijk boek. Er wordt een grote Engelstalige publicatie waarmee Voerendaal dan eindelijk echt de rol kan spelen die het verdient. Maar het is natuurlijk ook een verhaal wat heel belangrijk is voor Limburgers. En dat zou dan verteld kunnen worden in de tentoonstelling die eraan komt. Maar ook in een publieksboek waar op een aantrekkelijke manier dan het verhaal van Voerendaal wordt verteld aan de geïnteresseerde bewoner van Limburg en ver daarbuiten. De mensen die nu aan het kijken zijn, die kunnen dus nu al zien hoe het met het onderzoek staat. Met die specialisten praten. Dat kan hier in de Vondst in Heerlen. Limburgs Museum op locatie. Diederik is er ook morgen. Maar je kunt vanaf morgen komen. Dus je hoeft niet per se morgen te komen. De komende tijd is deze tentoonstelling hier gratis. Had ik het al gezegd? Gratis te bezoeken in Heerlen. En u bent weer welkom. Dat is al fascinerend. Ik denk dat u wel nog even een mondkapje op moet in het begin. Dus ik ga dat nu weer snel opdoen. Heel veel plezier in de Vondst. Diederik, veel plezier morgen met de mensen. Het is geopend nu, hè, officieel, toch? Zullen wij erop staan, zo tikken officieel? Ja. Nu is het geopend.